Fijn. Er kunnen vis genoeg nog zijn. Alsjeblieft, Kijk eens aan. meneer de president. Dank u wel. Laat hem smaken. Het is echt een goeie. Het is hele goeie. We hebben de ervaring ermee dat je er heel oud mee kunt worden. Het is de moeite waard. De moeite waard. Doen, ja. Hartelijk welkom hier op de Kompen in Sint-Huybrechtstil. Dank u wel, ja. Oh, en hartelijk welkom op de Kompen. Je moet dat zelf pakken, hè? Is dat echt op bij door de toest? Bij vroeger dan? Je zult alweer wat bijgetrokken zijn. Dankjewel. Nog bij. Dank u. Miranda, jij lust. Welkom, Kompen en Lil. Gezondheid. Harry, kom eens, joh. Mark, kom. Marleen, kom. Daar komt ervan. Ik zou zeggen, laat ons lekker smaken. Polke Keun is er meer dan 100 jaar van de geboorte. School, hè? Ik krijg er de sukker net in. Wel, nog eens, jongen. Hier, pak maar. En nog meer. Dan goed achterover brengen. Zo, vast. Zelf hoeft nog. Ja. Dat weet ik al. Ja, dat weet ik al. Ik zou zeggen, laat hem lekker smaken. Alles erin? Alles erin. Is er mij? Kom. Annelien, dat is goed. Toch plezierig, Annelien. We hebben er toch aan verdiend. Of misschien wel lastig. Wie weet kunnen we die. Het zal wel goed zijn. Kent de toon. Voilà, kom maar. Het is gewoon een dag, hè. Och, Annelien. We houden dus moeten wie het de kermis mondigt hebben we er zoveel plezier met zo'n beleven van Koning te zien. We hebben het toch nog bestaan. Nee. We eigenlijk zo met de kraag eens onder de dingen moeten doen nog.